Aan de Rijksstraatweg in Leersum staat een opvallend oud pand, direct naast de kerk. Het gebouw valt niet alleen op doordat het duidelijk lang geleden is gebouwd, maar ook door de naam, King William. Dit gebouw is gebouwd in het jaar 1561. En het is eigenlijk het oudste gebouw van Leersum ook. Het enige wat ouder is hier de kerktoren, dus alleen de toren. Die is zo'n beetje 30 jaar eerder gebouwd. Koning Willem III had het plan om op bezoek te gaan bij de familie van Zuiderstein op het kasteel een eindje verderop. Daar was niemand thuis en toen is hij eigenlijk teruggegaan en heeft hij hier de nacht doorgebracht in de herberg. En eigenlijk kort daarna heeft het de naam gekregen King William en dat draagt hij tot op heden nog steeds. Onder andere een herberg, wat ik net al zei, stalhouderij, gemeentehuis, gerechtsgebouw. Werd hij dus recht gesproken. Mede daardoor ook een gevangenis hieronder in de kelder. En daarna is het ook nog een hotel geweest. Voorts is het een café geweest. En daarna ook nog een slijterij. En nu is het een slijterij, wijnhandel en cadeaushop. In die tijd was het een herberg, maar ook een stalhouderij, zeg maar. Omdat hier over de provinciale weg, destijds een zandweg, maar liep een paardentram. Eigenlijk vanaf Arnhem naar Utrecht. En dan hier was dan zeg maar een stopplaats voor de paarden, zodat ze wat konden eten en water konden drinken. En dan degene die op de koets zat ook iets kon nuttigen. De herberg was eigenlijk verdeeld over het hele gebouw. Het hotel destijds ook. Het café niet. Het café was eigenlijk meer daar gericht, zeg maar. Dus ongeveer waar de voordeur is tot aan de deur naar achteren. Na de Tweede Wereldoorlog kwam het pand in handen van de familie van Eck. Die heeft het tot eind jaren 70 uitgebouwd. Qua elementen is zeg maar de buitenzijde is nooit wat aan veranderd. Binnenzijde is wel het een en ander aan veranderd. Hè, want wij hebben dingen doorgebroken, maar in ieder geval deuren eruit gehaald. En de kelder hebben wij zeg maar gewoon met een normale deur. Hè. Er zit niet meer die hele dikke deur zit erin, zeg maar. Maar voor de rest is daar alles nog wel intact gebleven. En hetzelfde is met de gang naar achteren, is ook allemaal intact gebleven zoals het vroeger was. En we hebben nog wel wat elementen bewaard, onder andere het oude uithangbord, hebben we hier nog in de gang hangen. En ook nog wat echte oude pamfletten van wat er hier heeft afgespeeld. Maar dat is allemaal van eind jaren 1890, 1894 geloof ik, begin 1900. Wat hier dus heeft plaatsgevonden. Rond de eeuwwisseling van de 19e naar de 20e eeuw werden hier ook openbare verkopen voltrokken. Door de jaren heen zijn er wel een aantal aanpassingen geweest aan het gebouw. Wat dan wel veranderd is dat wij zeg maar, nu een deur hebben waar wij dan het woordje wijnkelder op hebben geschreven. Dat was vroeger een vertraliede deur met verschillende versluitingen erop, omdat beneden de kerkers waren waar de gevangenen dan opgesloten zaten. Hier in de kelder is ook zichtbaar, want mijn schoonvader heeft destijds getracht om te vinden, want er was beschreven zeg maar, in de bepaalde correspondentie die hij had gevonden, dat er vanuit hier, zeg maar, vanuit de kelders, een ondergrondse gang richting de kerk liep. Zodat en de gevangenen daar omhoog konden komen, zodat ze toch een kerkdienst konden meemaken. Mijn schoonvader heeft die 4, 5 gaten gegraven in de kelder, dat kun je ook zien. En na de tijd weer dichtgemaakt, maar helaas de gang nooit weten te vinden. Want dit was dan zeg maar een soort van huiskamertje voor van mijn schoonouders. En eigenlijk hierboven, daar hebben we de opkamer. En daar zaten opa en oma eigenlijk
op de zondagen. En dan achter, zeg maar, waar we nu de champagnes hebben staan, daar sliepen hun en hadden hun keuken. Tot eind jaren 80 hebben ze hier met z'n tweeën gewoond. En wij hebben eigenlijk iedere keer, samen met Gea de ouders, zeg maar, hebben we eerst dat stukje erbij genomen. Toen alleen Gea de opa er nog was, is de opkamer eigenlijk vertrokken. En toen hij ook overleed, zeg maar, toen hebben we het laatste stukje weer gerestaureerd. En in de oude staat teruggebracht. En daar staan nu de champagnes en de geschenken. Het bouwwerk aan de Rijksstraatweg heeft in die honderden jaren al veel meegemaakt, daar in het centrum van Leersum. Ook met dank aan Willem Hendrik van Nassau-Zuiderstein, die op het juiste moment in 1697 even niet thuis was, waardoor Willem III in de herberg belandde en het gebouw daarmee onbedoeld zijn naam gaf. S'avonds zat hij dus hier in de kroeg en dan gingen ze altijd kaarten. Ik weet begot niet welk kaartspelletje, het kan klaverjassen zijn, maar goed, maakt niet uit. Maar er kwamen er ook vaak militairen die dan bivak hadden en dan hierboven op de hei hun oefeningen deden. Maar s'avonds gingen ze hier dus een biertje drinken. Nou, in het café. Nou, en op een gegeven moment toen zetten ze de geweren hier ergens in de hoek. Bij de uitgang zetten ze geweren neer en hun gingen lekker een biertje drinken. Maar op een gegeven moment, de andere gasten, waren natuurlijk ook wel een paar, die dus ook wel weer een borreltje te veel op hadden, dat er één dacht van, nou, ik zal eens even zo'n geweer pakken. En die laadde hem ook door. En die richtte hem op iemand die naast hem zat, bij de bar. Dus hij denkt van, nou, wat gaat hier gebeuren? Dus die man die vloog eigenlijk zo hier naar buiten. En hij ging er echt achteraan. En mijn schoonvader zegt echt, hier wordt niet geschoten, dat doe je maar buiten. Nou, dat deed hij dus ook. Hij schoot een paar keer in de lucht hier over het pand heen, wat er nu ook staat. Maar die man die was dus zo geschrokken, die is daar ergens in een struik gaan zitten, hier naast de king. En de volgende ochtend, toen mijn schoonvader dus wegging om te melken, zat die man nog steeds daar in die struiken, want die dacht echt dat hij even iets niet helemaal goed ging.